Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Welkom bij de livestream van Omroep Friesland van het Scootjesielen 2000. We zijn hier op de Hegermar. Het is de thuiswedstrijd van Waardsijn. En de situatie ziet er stralend uit. Er staat wien, genoeg wien om mooie zielen te kennen. En dus zijn we heel benieuwd wat Joert de wedstrijd brengen zal. En het is nog maar 30 seconden voor de start. Dus het tuig kan on. Dan ben ze betiet, Jer. Dan ben ze betiet. Dit lijkt er toch wel op dat ze al hier heel scherp binnen, maar ben ze net te betiet. De achterste boei zien we net. Dit is de eerste boei van de startkorter. Het hele mandje is correct als in Starum alweer voor alles uit. Maar ben ze dan net te betiet. 3, 2 en daar weer het startschot. We jaren de toeter. En dan is het even zaak nummer 11. Dat is het scootje van de Lemmer. Albert Visser is te betiet. En die mat dus op een ei. Ja, de Zuidwesthoeker die had nergens last van. Want die is eigenlijk vies te let bij de start. Maar het Leemsterscootje, die is te gauw. En dat is toch de nummer 12 van het klassement. Die hier een te betiede start maakt. En helemaal achter de lijn mat. En straks achterom een ongesluiten mat. En weer opnieuw een inhaalrace. Maar dat had er van de week alles vaker zien letten. De Akkermes boven de Lemmer. Die gaan mooi vrije koers. Die gaan nergens last van. Maar Albert Visser maakt even waarom. En dan zullen we Grauw en Janne Wout binnen helemaal onderin starten. Nog volle meer onderin. Dat budget dan onderin. Dat is nog verder van de Kotterau. Dat is het Dragsterscootje. Die had helemaal. En Snits zit wat in de middenmoot. En ik de Veersters die zitten er weer wat bovenin. En zie je de favorieten elkaar dan al op? Of zie je ze voorlopig nog even het vrije veld? Voor eerst qua meters van een lijn voor de boeg langs Lutsen op de track en trace. Liekt het Veersterscootje dat weer prachtig uit de startblokken komt. En ik de hele mannen zit daar prachtig bij. Maar het is nog even afwachten hoe de vlaag straks komt. En hier zorgen we het even. Je zorgt de lijn voor de scootjes. En dat is in een aantal meters is die het dichtst bij de boppenboei. Maar dat wil nog net zo volle sezen. Want het is maar correct hoe de vlaag straks hoe de markt komt. Maar Jereveen en hele mannen hebben een prachtige start. Wils Janne Wout al hoe start gaat. Dus onder deze scootjes uitkomt. En X-Nits, ja, dan heb je net een beste start. En nou ben ik even benieuwd hoe het met Snits komt. Want die had de slag hoe Stubert volle jeder maken. En die kwam wat achter al die Skip en Del. Ben dat de Snitsers? Of heb ik dat nou goed? Ja, dat is Snits. Ondanks wat een mindere start. Je Douwe Visser van Snits. Je toch prachtig voor het vinden in de hele mannendel. En ik, Douwe Visser, kan wel weer eens een mooie en een goede wedstrijd broeken. Om zich wat steviger in het klassement. Want hoeveel punten zit de Snekerpan er al? Ja, die groepen zitten qua punten dicht bij elkaar. Maar voorlopig zit de Snekerpan nog wel gewoon op het 6e plak. Alleen, het is maar 3,8 puntjes Bigelix achter de Lemmer die het tweede staat. En nou zeggen we dat het Veen wat vierde troszielde om wat safe te wezen. En had hij nou wat meters te volle maken, want het hele mandje wat achter ziet, gong volle jederoestag. Het liep dat
Veen voor de wisselgiet wat meer meters maken. Ja, en helpt de hele mannen. Helpt hij de tonnenwol. Ja, dan kun je wel jij er stag gaan, maar als je hem net ons kent, dan is dat natuurlijk net een goede slag. Het zou nog kennen. Het lijkt het wel dat de wind net al wat skifterig is. Ja, hij komt nog onder. Ik ken het efficiënt, we hebben al die Tjenliog-beelden. Maar hij komt er nog onder het orenzeil bij en kan nog correct op die te gang pakken. Dat zijn de Ljouwerters. En dat is ik wel eens mooi. Dat En Jereveen die maakt dus die langere slag, maar die had daardoor wel de gong. En die kan mogelijk in één keer weer oer-Ljouwert heen zielen. Hij had voor 7 keersen. Net onverstandig. Maar hij liet je wel 2 skippen ertussen. Maar Broes nou ik al gelijk oer de Ljouwerters heen. Eerste tussenstand, snits nummer 1. De hele mannen nog tweede. Tredde de Ljouwert om het tonnen, maar Steve achterom het Jereveen. Ja, dan op dit stuit zo dat betekent dat dit het meeste resultaat voor de Lemsters is. Het houdt automatisch in dat ze straks dan 8 punten bischreeuwen moeten zoen. Dan zullen ze op 27 komen. Dan kan ze in 1 keer kelderen naar plak 6. Want de orenconcurrenten, de rest van de concurrenten, blijft al keer voor haar. En dan de Snitsers op kop. De hele mannen. En het liep het al dat de Ljouwerters toch dat de vingers hun oudutsen wat oorzakken binnen. Want ik wat zijn zit er heel mooi tussen. En ja, dat is voor hun een prachtig plakje op dit thuiswetter. Ja, tegen Klaas van der Meulen. 1 keer hele knappe uitslag. Dat weer op Elerhuizen. Al een stukje verderop hier op een maar tweede plak. Voor de rest toch vaak wat verderop in het Westerveld. Nog een 6e plakje op de hinne. Maar ook vaak in de dubbele cijfers. Dus dit is een welkome verhoring voor wat zijn. In de achtervolging. Op jacht naar de top 3. Wiels Douwe Visser alweer het cruiserak ingeet. En Douwe die zit al sinds 89 aan boord van dit schip. Ja, dan ben je maar jocht de Nestor als je een Sietse Brouwer achter je hebt en een Klaas Westerdijk. Maar ben je deze man daarvan onder de indruk? Klaas Westerdijk net, want die gaat brutaal in achtervolging. En dan doet het Jereveen hier toch weer naar het tweede plakje daar. Knap werk. En daarachter daar is de strijd wat spannender. Daar is de hasboord aan boord. De Ljouwerters gaan een lietsbietje terrein prijs aanmatten. En dan is het wat zijn. Op het tweede plak. Vierde plak mag ik zeggen. Dit matte de grauwste zwaar zo'n het gele kopje. Dit is tactisch sjoen net een hele beste slag van Grauw. Want je komt helemaal onder die oren skippen. Dat zeggen we nou. De fok die klappert. En alles wat erachter zit, kan straks volle heger opstekken. Dan ben ik benijd wat dat voor gevolgen had. Hoe droeg je er aardig in mij, hè? Deze skipjes hebben alle last van elkaar. Want het is Douwe Visser van Grauw die zien scootje natuurlijk omheen stuurt. Hij wil hecht te horen. Maar ja, dan kom ik gewoon achter hem aan. Jenne Moort. Die zei van ho, rond van die tonnen, ik maak ertussen. En Zuidwesthoeken, die had echt volle meer gong. Die maakte er maar omheen, want die kende net tussen. Maar jij duwt het in, maar. Ja, en dat wie meer voor Sissing, dat bij zijn eerste onderwiense ton het heel spannend werk ken. Grauw, die zie het te deun op
Ja, ik kon net even zien bij welk scootje, maar ging achter volgens mij Ljouwerters mooi om de ton heen. Dan valt er een god en dan beziek het een oor erin te komen en dat winnen de Jenne Woordsters. Dan kunnen we nou even zien hoe deze boeironding west is. Maar neem van mij, jongen, dat er straks bij de bovenste ton hier echt wel verschillen niet zitten. Want die ene zal hier meters en meters waaien. Maar voor eerst Snits weer als eerst om de ton. De hele mannen, de tweede. Jervingen is oer de Ljouwerters heen gegaan. Liekers wat zijn. En dan Ljouwert met Willem Zwaga. Grauw hier nog als zesde. En Sonde Akkerum en Sonde wordt ik Jenne wat doen. Maar ja, als we nou ook al dubbel beginnen te tellen, staat het hier op het scherm zit, dan krijgen we nog minder scootjes. Maar die zal gelijk klokt wezen, denk ik. Jochen Starum, Sien Huzum, Alve Drachten en nog steeds Albert Visser van de Lemmer op het 12e plakje. En dan is Grauw er toch weer mooi uit kamer. Alhoewel er in een penibele situatie ziet, is er de Ljouwerters voorbij. Maar wat doet Ljouwert? Ljouwert leidt heger. Het had een soort gong. En daar hebben we de Zuidwesthoeken. En de Zuidwesthoeken leidt op bakboord. Ja, dan kun je nou wel omheen gaan. Maar dan ben je te let. Dan ben je te let. En wat doet de Zuidwesthoeken? Ja. Die knipt ertussen. Ja, maar hij stiek een vlagen, want Douwe Visser had hier niks te zeggen hier. Zijn lot lag in handen van Starum. En daar profiteert Ljouwert ik van, want die zeggen wij volle jedder al opsturen naar Bobbentaaien. Sjuggen we het nog even. Die Onese binnen hier al om die boei heen, maar we zeggen het, ze krijgt al dat die jedder anticipeerde op het scootje van de Zuidwesthoek wat er al omkwam. En bij Tietz wat rond te maken. Zuidwesthoeken in de eerste cruiserak ziende, daarna negende. En nou gewoon opscoot naar een 5e plak. Die zielen knap vooruit. Die bij fjouwer plakken in een slag omheen gegaan. Keurig zielt. En het is mooi om te zien dat zowel de bakbootslag als de stuurbootslag beide positieve resultaten oplevert. Dat belooft voor de rest van de middag een mooie wedstrijd. Ja, Grauw. Wordt er nog praten? Wat is er aan de hand? Hier ben we wel even benieuwd of die in de Grauwsters een rondje draaien. Er is Net actie op het dek, er is oorlis. Of is er averij? De nummer 1 van het klassement, die zal hier absoluut geen risico's erin willen. Maar ja, dat die er wel. Eerst al bij de onderwindse boei en nu bij de bovenwindse boei. Of laat er gewoon wat stil naar die actie, omdat er gewoon even met de kop in de wind lag. En komt er heel traag om die bovenboei heen. En komt in één keer die middenmoot. Ik oer hem heen varen of om hem heen varen, zoals het nou ligt. Protestvlagen. Van de Grauwsters zelf. En bij waar weer dat dan? Dat willen we graag even weten. Dat moet dan nooit de tijd nog westen. Douwe Visser zelf niet voor. Nee, waar zwaaien ze? Rechts van hun, die willen onroppen. Welk scootje leidt en jonken? En ik zou zeggen, nou maar trots zielen, want je kan wel protesteren. De fok luidt er al zelfs. Een onvaring. Deze hebben wij even zelfs op de beelden mist. Want wat is er aan de hand? We moeten graag de voorkant van het skip even zien. Is er wat met die opstekker? Kan ze net terugzielen. Ja, we zullen het. Waar is de opstekker, Blaan? De hele opstekker is... Ja, die stiert
Of gaan ze hem zo kwad maken? We kennen het net goed zien vanuit deze positie. Misschien dat de camera er even... Nou, die liet het nog wel goed terug te zitten. Is dat dan de dragster? Nee, daar is niks meer aan de hand. We sjuggen nog geen skiën. Maar wat een drama van de koprenner van deze SKS. Douwe Visser van Grauw. Smiet het tuig naar beneden, had het protest in het wand hangen. En zat nou lekker het verlitten ze de wedstrijd. En we zouden graag ik wel even jaren willen waarom ze de wedstrijd verlitten. Want ja, je kan iets onreglementairs on die wijze trokken hoor. Maar dan kun je nog wel terugzielen. Maar blijkbaar mat er wat mooi het scootje aan de hand wijzen, werd terug ze net terugzielen kennen. We jaren. Ja, voor mij huizen, maar ik denk huizen zelf. Naar huizen, hè? Dus collega's van de radio, zie je het skip op. Dus we hopen je zo gauw mogelijk dadelijk jou melden te kennen wat nou correct hier aan de hand is. Geertje de Vries. Praat met Douwe Visser. Ja, wij... Protest is in alle geval Sint Drachten, zat het nou lieket. En het feest is nog net oranje mei, want Drachten protesteert weer terug naar Huzum. Dan is er in die draai waarschijnlijk toch wat onreglementairs gebeurd. En het lijkt erop dat het scootje van de Grauwsters skeer gaat, want waarom zo'n ze oors net terugzielen? Ja, er blijkt wat aan de kiek stikken te wijzen. De gik van Grauw is terug. Drachten stikken van je, is het laatste bericht. De lummel is stikken. Punt werd de giek aan de meest vastmaken is der zo'n skeerwijze. Uiteindelijk zal de protestcommissie hier wel zijn oordeel vellen. Grauw gaat rom om die tonnen heen. Daarachter Ljouwerts. En waar hebben we dan het moment? Hier is nog niks aan de hand. Ze binnen de tonnen al voorbij. Er wordt lucht. En ja, Drachten lucht op, Huzum lucht op. Ja, dat mooi, ze dwan even mij. En de Grauwsters, net mooi, het luchtduel in liep het volgens deze beelden. Ljouwert jouwt genoeg romte, daar kan het net aan lezen. En daar moeten ze, denk ik, jekje winnen. Maar ja, in mijn optiek, hier Huzum en Drachten, alle jochten om naar die boei omheen te loeven. Zij weer een onderliggend schip. Loef wijkt voor lei is de regel. En ja, dan ben ik benijd wat hier de uitslag van is. In alle gevallen is het wis dat Grauw hier de strijd bij wat zijn verlitten matten. Zij haar skeer onder een geek bij de lummel. En zij zullen de protestsituatie wachten matten. Wat voor consequenties dat dit voor haar opsmiet. Maar wis is dat die nummer 1 positie in het klassement die komt onder druk. Wil ze de snekerpan alweer dwaande binnen mooi het ronden van de bovenste tonnen. De tweede keer voordat ze hier bij deze boei nummer 1 binnen. De meest stuurboordboei van het Zonglees. En daar zit straks wel een heel groot gat tussen. Ja. Maar deze nummers 1, 2 en 3 van de zielerij zullen net zo volle meer mooi de achteruit te maken na. Wils, ja, wat zeiden wij? De nummer 4
Waarts een. Hier liep het wel naar een tweede plakje op schoot. Ja, ze gaan in elk geval hier voor het Veendel. Ja, Waarts een zielt op eigen thuiswetter naar een tweede plak, maar kennen zij dan de boeiheli of moeten zij nog een slag omheen? In elk geval is er nog strijd in die kop. Ook in de middenmoot zelfs. Maar het is aardig dat we dan toch regelmatig wisselingen zien. Willen we echt wel eens een Schotse hoorn hadden, dan weer het soort admiraalziel. Dan weer naar de start, naar de bobberste tonnentaan. Dan wist niet eigenlijk de uitslag al. Dat is net meer zo. Nee, en we zullen hier Waarts zijn die in één slag 2 scootjes pakt en gelijk ik al een gatje slaat. En op de douwe visser gaat die je toch al een heel eind voorzielt. Dit is een mooie strijd tussen deze jonge skippers. Ja, het vensters hebben we toch hier ik nog wel wat meters verlen. De snekerpan op Ian. Wat zijn heel netjes nou op het tweede plak voor de hele mannen. En op het vierde plak Jereveen. Dat is in elk geval de kop op dit stuit op de Hegemermar. En we zullen dat het gat tussen Waarts zijn en Snitsenpan een heel eind is. En in tijd direct precies al 1 minuut 34. En dat is een heel schoft. Diana Wosters. En had die dat een goede slag maken, want ik zie daarachter de Zuidwesthoek. Die ben dan helemaal in de vernielingszield. De Diana Wosters komen hier ik prachtig bij. Ja, dan kon Gerhard Pietersma met zijn Diana Wosters koetsje wel eens een bobbeslagje maken had deze route. En dan hebben we de Lemmer alweer. Die gaat vlak achter de Zuidwesthoekendel. De Zuidwesthoeken Auke de Groot had een strie minder slag aan. En zit het hem dan in die skiftende wien? Jenne Wout klimt in elk geval naar het 5e plak in de tussenstand. En hoe ziet de rest van de middenmotor dan uit op dit stuit? Want we gaan Akrem nog net zien, we gaan de Zuidwesthoeken nog net zien. Daar zijn de Akremers. Die moeten nou toch echt wel een beetje aansluiten. Want de laatste 2 wedstrijddagen weer voor haar natuurlijk net positief. 6e plak voor eerst, Akrem. En daar, van de allerlaatste positie, Albert Visser. Het Lemsters koetsjes karrelt dan toch weer naar voren toe. Knap. Opscoot intussen al naar het zonde plak. Ja, dat weer vanzelfs balen van die valse start. Maar hij zielt naar voren, ja, Albert Visser. Oeh, en hier is het weer Posten en Mjetten. Zuidwesthoeken. En die verliest in één klap 3 plakken hier. Wils de Lemmer 4 plakken omheen geschoten is. Maar ik Akrem 2 plakken woon dit raak. Wils Drachten zijn plakje, dat is plak 9 behoud.
Douwe Visser gaat een langere slag maken. Dan laat je boven in het veld. Het veen, die is volle uit de roestar gegaan. En daartussen in de hele mannen en wat zijn. De hele mannen leidt een stuk onder wat zijn. Maar hoe komen ze dadelijk uit bij de onderste tonnen? Zie je nou onderwijs naar de bopperste tonnen natuurlijk. De tweede bopperste tonnen in het kruisrak. Ja, die trui zie ik qua op, hè. De strijd om zilver en brons. Meer zilver joert na elke dag net in zitten, want de Sneker Pan had een heel groot godslijn. Die is ik al bij de tonnen. En Douwe Visser consolideert keurig dat eerste plak. En dat is net de bel voor de laatste ronde. Maar waarschijnlijk de plaatselijke ijskoboer. Want we zijn nog mooi ontzielen. En voor binnen hartstikke uren onderwijs. En we nemen aan dat de commissie hier nog lekker lang even terugzielen wil. Want de omstandigheden zijn ideaal. Ja, ze kunnen de concurrentie eens even besjen. Dat zielt noffelijk vanzelfs, mooi voor het lapje. En wat zijn nog altijd boppers de skip, liek het die tweede positie vast te horen. Hetzelfde geldt voor de hele mannen, voor wat betreft de derde plak. En de vensters, ja, ze zitten er wel vlakbij, maar voorlopig nog op het vierde stekje. En daar is Jenne Wout ook al. Gerhard Pietersma zet de aanval in op deze traaie scootjes, maar mat er op dit stuit nog achter Delkruisen. Het familiescootje van Waarts Ein. Een van de enigste scootjes die nog helemaal in familiebezit is. De Van der Meulens natuurlijk. Klaas Teken van der Meulen is, nou, hoe lang is Klaas Teken van? Die is in 2013 onboord gegaan. Dus wat zijn al om de tonnen is en dus heel netjes dat tweede plakje nog beet had, wordt het hier spannender. Want daar komt Jenne Wout aan. En die leidt op bakboord en wat kan de hele mannen, wat kan benammen het Jereveen. Hele mannen, die kan er in elk geval verdel, is dus nog altijd de nummer 3. En nou is het even afwachten. Vind je nog de voordeel? Als het net kan, houden ze romte. Of kiest gewoon Gerhard Pietersma om net extra meters, net aan te dwingen. Maar gewoon in aanval op die voren. Ja, Gerhard Pietersma draait hem tussen de boei en het vensterscootje. En kan Heerenveen er dan oorheen gliedje. Want die had natuurlijk de gong. Wils Jenne Wout in de draai zit en de snelheid verliest. Toch weer een wisseling. We gaan eigenlijk elk rak wel een wisseling. Ja, en nou, de vensters. Jullie stekken er voet onder tro. En beziek je op deze wijze misschien toch een aanvaltje te doen. Maar het is Jenne Wout vanzelfs wat nou controleert. En daar komt Akkerem onzielen. De Akkermers moeten voorlopig genoegen nemen met het 6e plak
En de strijd om het vierde, vijfde plakje tussen Jennewaard en het Jereveen. Wat zijn nog heel knap. Tweede. De hele mannen in de aanval daarop op het derde stek. En een heel eind daarvoor de Snekerpan. Tactisch een goede beslissing van het VN. Het is geen onval, want je komt onder het orenskip. Maar je jouwt duidelijk aan. Wij gaan net loeven. Wij hoeven geen spulsjes te dwalen met elkaar uit het veld voor te zielen. Werd toch de achterrinners nog dichterbij komen kennen. De Lemmer. Vlak bij Akkerum. Pieter Meter. En deze ging keurig om de tonnen. Hier is net vol aan de hand. En zij behoren hun zesde plakje. Ljouwert en Huzum. Die vinden we waarom in de achterrijn. Ja, maar het ligt er waar. Hadden ze minder te melden. Dat wie bekend van tevoren. Willem Zwager, Zeil, jouw Usma, Windkracht, Traaien, Fjouwer, 5, maar ik nog wel. Maar dit ligt er waar, want het is wat lichter aan, heb ik het idee. Het is net in het voordeel van de Ljouwerters. En ik, de Ljouwerters, hebben krijgt als lang waar bij deze nieuwe formule er aardig wat gewicht bij inkregen. De resultaten ben ik wat minder, maar de Jestse in elk geval net. Ze zielen gelukkig nog mooi. De Snekerpan. Ik een scootje bouwt bij Roda op de Piep in Drachten. Een piepster, zoals ze zeggen. Jontje Tretjen. Al meer dan 100 jaar oud. Dit jaar op waai naar Wer een boeironding. En Wer als eerste. De hele mannen nog altijd op het derde stek. En dus docht ek Klaas Westerdijk goede zaken hier, Joert. Het lijkt erop dat Jennewaard dan nog altijd, nog altijd voor de vensters. Vensters maar dat er achter Del Cruze. Verschillen ben net heel groot, maar groot genoeg. De Zuidwesthoeken draait hem hier nou uw bakboord op tijd voor de Huzemers. En scoren dan toch weer een liets eindje niet voor. Dan ben de Huzemers ook naar voren gegaan. Maar die lijn lijst, hè? Ja, die winnen al de lijst en die mengen zich wat in de achterhoede van het middenveld. Want ook de dragsters moeten nou achter de Huzemers Del kruisen. Boord om boord, om de boei heen. Wils Auke de Groot een opzetterke maakt. Fokkillen. Grut scoort bij tijd los. En op de snelheid van het schip in de draai om de tonnetje te komen.
Maar Huizen profiteert, want die gaat er met gong omheen op dit stuit. En Snits is aan de andere kant van de maar alweer om het tonnen heen. Ze lezen al een heel rak voor. Daar hebben we wat zijn en de hele mannenpas. En de achterijn, die leidt dus al een hele route achter. Ja. Nou is het een zonglaars, dus ze zitten wel in de Noorderbaan. Maar het zou me net verbazen dat de Snitsers hun wetje komen straks. En we sjuggen hier ook weer even een opzitter om de ton heen. Je kan nou met deze wien en met vlak wetter wat meer risico nemen. Want we zeggen op Starum, het Ljouwerterskoetsje, het ikbeziekje. Maar waar trok de grote golven van het Islamar bovenop de tonnen gooit. En nou slaat het een bol. Ja, de Huizemers die profiteren daar van het draaien van de Zuidwesthoeken wat heel starig gang. En die zijn er met gong omheen gezield. De Huizemers in de tussen staan nou naar plak 8. En de Zuidwesthoeken naar 9. En daar is Snits alweer. De eerste onder de tonnen. Dat ze al voor de tweede keer omheen draaien. Die kant maar uit, zuid de man op het achterdek. Nog geen finishvlaggen, Simon. Wat ken jij nou wat nog? Gaat hij nog in de onval op de nummers 2 en 3? Van Zels, dat zal er wollen. Zijn kampioenschap is ik net zo denderend dan het van de voren tocht hier. De koprenner op de Vaggeroen. De nummers 2 en 3 daarachter. Die moeten nog om de tonnen. En de hele mannen had aardig de gong erin. Daar nog weer 4 achter Jenne Wout. Die liet het hier toch een beetje beliers aan te matten op dat podium. En waar is Jereveen? Daarachter de Akremes en hier de Vensters. Ja, en wat gebeurt hier? De Lemmer, die krijgt nog de nummer zo'n. Sluit hier achter. Zover dat ik het zien ken, het Huizemers koetsje gewoon. Ja, dan is het Huizemers koetsje toch behoorlijk naar voren zieltje. Ze gaan nog even achteronlijn. Maar zij passeren hier de Lemmer. En ondertussen krijgen we terug dat er een finish in de Marlijn is. Dus kunnen we u straks opmeidje voor de finish van de Snekerpan in eerste instantie. Maar dan kan het om een aantal plakjes nog hartstikke spannend worden. Hoe komt het tussen het Veen en Akkerum? Die gongen haast tegelijk om de tonnen heen. En ik, Huizem en Lemmer zitten vlak bij elkaar. De Rachten en de Zuidwesthoeken komen ik haast gelijktijdig om de bovenste boei heen. Dus voorin zal er net zo volle wisseling wezen. Maar in de middenmoot kan nog van alles gebeuren. Nou lijkt het de wien duidelijk wat uit te nemen. Maar daar had deze skipper mooi bemanning geen les meer van. Het startskip is in zicht.
Straks een klapje omheen, 1 keer door de wien en hij zielt hem naar de winst. De laatste meters. Het lijkt het maar een smal finishlijntje. Ja, maar dat ga je ik net nodig. Ik bedoel, Dat ze met z'n zijzen omkomen. Ja, maar dan nog kun je de positie kiezen. Ik bedoel, op mijn start is het oors. De finish hoeft net zo lang als de startlijn te wezen. Had Douwe Visser een adviseur aan boord. Ik zie het van de week is zijn dochter er nog. Nou, sjurren we. En daar is het finishkort voor Snits. Nee, de winst in Terhinnen en in Elehuizen. Nou dan de derde oerwinning van Douwe Visser. Hij is de beste op wat zijn. En zal in alle gedachten een sprongmeidje in het klassement. Vertel eens even uit die startwaai. Lieke het mij helemaal net zo dat je hem daar fantastisch inline. Nee, helemaal niet. Want Willem die zit krijgt boppers en die ran harder uit die startwaai. Dus die sluit is eigenlijk helemaal op. Dus we gaan eigenlijk helemaal de vernieling in. Maar ja, een noodsprong en sturen wat voet. En dat voelt heel gelukkig uit op de avond. Zeker eerst helemaal niet zo uit, maar in die bakbeslag zeker het er heel mooi. In één keer draaide de wind een beetje naar rechts. En ja, dat pikt hem heel erg op. Dus ja, dat is eigenlijk het feit dat Willem is opsluit en we daar terug een noodsprongmaatje moeten. Dus dankjewel Willem, zou ik maar zeggen. En nou weet ik dat je van de morgen dat die even druk maken heeft over alles wat er mooi lang waar speelt. Kerst dan toch de kop vrij maatje om Jood goed te zien? Nou, dat is best wel moeilijk. Maar wat er in het begin van het zien gebeurde en nou maar lang waar. En ja, zoals ik zei, ik voel me toch betrokken. Zolang als ik van mijn bestaan op deze wereld me bewust ben ik al bij de SKS. Ja, dat doet hij wat. Ja, ik vind het zeer kwalijk. En, De uitslag. 1 Snits, 2 Waardsijn, 3 de hele mannen en op het 11e plak Ljouwerter Scootje. Het voorlopig klassement. Grauw 19,1, 2 Snits 23,7 en dan op 3e plak Jereveen en de Lemmer beide 26 punten. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hielkema en Haima.